Dit jaar gaat het eigenlijk gewoon door. Het is, populariteit blijft stijgen en ik ben de fans daar ontiegelijk dankbaar voor. Te gek? Maar die hit, die opvolger, nou, je mag me alles zeggen, die is nog niet geweest. Nee, die is nog niet geweest en dat wordt heel moeilijk om die te overtreffen. Maar we blijven zoeken en we blijven bezig. We zijn ook weer bezig met een nieuw album, dus nieuwe stukken aan het zoeken. En ik hoop dat die daar ergens tussen gaat komen. En je hebt nu een nieuwe single. Zou dat hem kunnen zijn? Weet ik niet of die gaat overtreffen. Ik vind hem persoonlijk heel erg goed. Het is wel een van mijn favoriete nummers van het album. Maar het is... volgende week komt hij uit, dus het is afwachten weer wat de mensen daarmee gaan doen. De Frans van jaren geleden, dat was natuurlijk een Frans die alles zelf deed. Nu heb je een heel team om je heen. Vind je dat lekker? Ja, bevalt me perfect moet ik zeggen. Het is een stuk meer rust voor mezelf en voor thuis en noem maar op. Dus wat dat betreft helemaal te gek. Ik zou het niet willen missen. Het turbulente jaar wordt dit jaar eigenlijk wel een jaar van hard werken, maar wel met de nodige rust. Ja, in principe wel. Met de dingetjes eromheen wel. Maar het bevalt perfect zo, dus we blijven lekker doorstomen. Ja. Johnny Hoest heeft het ook uitgesproken, de nieuwe volkszanger van Nederland. En dat is een eer. Als mensen zo over je praten, dat is te gek. Kan niet beter wensen. Vind ik te gek. Dankjewel. Als jij nou de zanger Frans-Duits zou moeten omschrijven, hoe zou je hem dan omschrijven? Hoe moet je hem omschrijven? Hard werkende man en veel gezelligheid. Dat vind ik heel belangrijk. Tijd voor de fans en gezelligheid.